met ons nieuw clubje bijeen. En de fantastische tijd vandaan voor een nieuwe. En het is een nieuwe. Nog het? Het is geen nu. Ik dacht een aaien. Nee, het is een nieuwe. Een nieuwe aaien. En het is een prins. Nou, die stond er hier ook van. Nou, hij is heel. En ja, misschien is het wel het leukste als de prins nu vanzelf even naar voren stapt. Ja, zeg. Een eenkoppertje. Raf stap naar voren. En dat is hij mag zich bekendmaken, de prins. Kijk, wacht. We tellen af. Kijk. 3, 2, 1. Oh ja, natuurlijk nog camera. Ja, Job zei het weer en Job, de hubs we hebben afgesproken destijds dat we het eerder met de adjudanten in zee zouden gaan. Dus dat hebben ze ook met de adjudanten al een klein beetje metgemaakt dat tijd. Wat nog? Nee, eerst adjudant man. Nee, met 2 adjudanten zitten hier. Was hij kwint. Dat gaat het trio weer voor dit nieuwe seizoen. En ja, we wensen u allemaal heel veel plezier. We gaan eens even aankleden, want nu lieten ze er nog niet op. Dat is wel een deel. Het kan wel. Dat zeggen wij ook met de piloot. Goed, dan gaan we even actie. Grote setting, komt dit op de tv? Oh, Laat jongens. Nee, Nels is de fotograaf. Dus je met box on? Hoe zijn die jou dan? Hoe zijn jullie pa? Ik zie ook nog een keer. Oh. Nee, dat zeg je. Wacht, Zoals ze normaal niet zo geen females. ja, daarom. Ja, maar dat is vastgezet worden. Die zijn vastgelegd. En ik heb dat met jou nog gemeten. Doe je het nog alleen nu? Oh, dan moest ik ze niet aan de vloer. Wil ze dat t-shirt? Nee, Nee, dat zou ik maar in de box. een ander mesje. Oh, er staat ook echt een print, joh. Mel. Pak jij ook? Ik pak jij ook wel op een kies. Maar hij is ook best wel groot, of niet? Volgens mij ga je het doen. Een Poefbuksje. Wat is een poefbuks? Ja, zo'n koolbuksje. Het hebben ze allemaal liggen. Ja, dat is echt En met zo'n Dat legging. is veel mooier, man. Nee, maar ja. Het is zo met in Maar 70 is koud. Anders krijg je een foto. Kom maar. man, jij stuurt dan dadelijk de speech aan Nick. Van mij. Ja. Stuur rustig aan door. Op een jongen. Ja, ik kan zo. Ja, even op de groepsapp zetten. Ja, Dat de is andere. zo'n gekloot, hè? Straks stoor niet op met heel veel mensen op de moeders en zo iets wel met is. Ja, allereerst natuurlijk alvast van harte proficiat. Stel je eens even voor. Ja, dankjewel. Ik ben Prins Job de Eerste van de Hoeskwakers Boekel. Oké, ja, en ja, ben je in adjudanten? Mijn adjudanten zijn links van mij is Bas en rechts van mij is Quint. Oké. Ja, en die spreuk mogen we die ook weten. Mijn spreuk is kwekker of kwaker, ik ben een feestjesmaker. Oké, en ja, wie staat het eigenlijk met de zenuwen? Want ja, je werd eigenlijk dadelijk alle drie eigenlijk uitgeroepen, maar ja, wie staat het er met? Nou, ik had het erger verwacht, maar natuurlijk wel zenuwen, ja. Nou, ik denk dadelijk bij het doek dat het wel wat spannender is. Ja. Oh, voor mij ook. Hij rent Geert achterin de bal aan en Esther hem het, stuurt hem weer weg. Ik wil nog niet langer in spanning haaien. Prinselijke paal, mocht ik van u een roffel. Hoeskwakers, Koolcup en Kwekkertuin zijn het ruim eens uitgekomen. Hij staat te springen om te kunnen beginnen.
Ik moet het voorstellen aan onze 13e hoeskwakerprins. Het is Prins Job de Eerste! Wil ik het woord geven aan Prins Job de Eerste. Lieve hoeskwakers, kwekkerten, kwekkerinnekes, koelkopjes en andere vaste lovensvierders. Wat vind ik het schoon dat ik hier mocht staan als prins van de hoeskwakers. Als kleine jong liep ik toen al de Polonaise in de woonkamer en was iedereen achter me gaan lopen. En op een crash bij Kiekeboe heb ik al eens een prinsenpeks aangehad. En dat smaakte nog meer. Dus wie geurde dat ik prins mocht worden? Hoefde ik niet na te denken en zei direct ja. De laatste paar dagen vond ik wel heel spannend en dat hebben ze toen ook wel gemerkt. Ik wil me vooral niet te lang maken, want hier achter mij stonden met 2 adjudanten ook te popelen om los te gaan. De eerste adjudant is er ene die al ken vanaf mijn geboorte. We voetballen samen en ik kan enorm lachen om alle scheile zeven die er goed komen. Mijn eerste adjudant is... Bas! Mijn tweede adjudant... Mijn tweede adjudant is ook een voetballer. Samen gaan we wel eens wandelen met de hun en hij heeft speciaal voor de vastelovend plat geleerd. Mijn tweede adjudant is... Quint! Voordat we in de Polonaise gaan, wil ik nog 2 dingen verklappen. Te beginnen met mijn spreuk. Kwekker of kwaker, ik ben een feestjesmaker. Koekoe! Koekoe! Koekoe!